met die brieven. Ik heb geen zin meer in. Is het pasado. Acosé was over mijn trabajo, no? Me gustaba vestirme bien. Digo, esto no alcanza. Y fue lo que me obligó a aprender al albañil. Oude mannen die ik gefilmd heb, dat die niet heel bijzonder waren op een bepaalde manier, maar dat die juist heel gewoon waren. Dat waren niet een paar rare paddenstoelen die daar groeiden, maar dat die grond daar iedere keer weer nieuwe jongetjes zal doen opbloeien die ook weer allemaal diezelfde liedjes zingen. Ik heb eigenlijk altijd al een enorme fascinatie voor beeld gehad. Toen ik een jaar of 7 was, toen heeft mijn oom mij zo'n heel klein Kodak cameraatje gegeven, zo'n fototoestelletje met een zonnetje en en zo'n wolkje. Vol bij slecht weer. En toen ben ik al eigenlijk aan mijn allereerste foto's begonnen. En dat is eigenlijk door de jaren heen uitgegroeid. Ah, mooi. Dan ben je nog onschuldig. Een andere thema, en dat kan ik dus helemaal geen kant uit, maar dat ik zou heel graag willen aandraken een keer is, wanneer verlies je je onschuld? Wanneer is onschuld bijna belachelijk, weet je? Ja, maar dat soort dingen wil ik gewoon even. Dat zijn allemaal thema's die we zo, denk ik, toch in Spaans doen. Of niet? The seal of prophecy. Paul heeft jouw kaart. Paul Hossek. Daar is Paul, kijk eens. Paul, je kent Paul toch, Paul Hossek? Daar. Hier, deze meneer. Ja. Oh, dit is de vrouw van Wally. Dit is Sylvia. Hoi. Linus is er ook. Die is er ook. En dit zijn waar jullie. Is die? Kom zien. Dit zijn jullie kaartjes. Nee. Oh, deze voor Saki en jou. Kom Saki, ga. Hey. Hola Jesús, entras, no? Yes, sí. Ricardo, anywhere. Je moet ook een flinke dosis geluk hebben dat dingen ontstaan, dat je een soort sfeer weet te creëren van vertrouwen en van ontspanning, waarbij iemand zich zo op zijn gemak voelt dat hij eigenlijk niet meer doorheeft dat er 3 of 5 of 6 man omheen staan en lampen. En Op een dag was er een vriend van mijn moeder hier op bezoek in mijn ouderlijk huis. En die zag die foto's en die man was zelf documentairemaker. En die zei, joh, deze foto's, het lijken wel filmpjes. Zou jij niet willen filmen? En toen zei ik, nee, want ik heb verder helemaal geen verhaal te vertellen. Ik vind het gewoon leuk om foto's te maken. Ik begrijp films eigenlijk helemaal nooit. Daarom maak ik volgens mij ook zulke simpele films, omdat ik ze zelf moet begrijpen. Als ik het zelf niet begrijp, dan kan ik het ook niet aan het publiek voorschoten. Ik wil een lekker.
Hijo, tienes que tener en cuenta ser en principio todo un hombre. Y sabes que esta es la profesión más difícil que tú puedes hacer. Ahora vamos a ver la tumba de Manolete. Y Manolete se murió. El torero más bueno que ha habido en Andalucía. De eerste film die ik over mijn moeder heb gemaakt was inderdaad 20 jaar geleden. En die film ging heel erg over mijn persoonlijke ontdekking van... Oh, mijn moeder is eigenlijk twee verschillende mensen. Het is mijn moeder, maar het is ook kunstenaar. En dat was een beetje de leidraad van de film. En zij was toen op dat moment net 20 jaar in Nederland. Ik was zelf toen 20 jaar. En zij had haar land verlaten toen zij 20 jaar was. En dat was gewoon ook een soort symbolisch moment. Quizás sin él nunca hubiera podido yo estar tan integrada. Ik had op een gegeven moment best wel vaak werk als cameravrouw of als geluidsvrouw of montage. Ik deed heel veel op technische vlak. En toen was ik cameravrouw bij een productie in Afrika, waarbij ik het niet zo eens was met de regisseur. Dus steeds wat hij wilde, dacht ik steeds van, hé, wat jij wil klopt volgens mij helemaal niet. En ik vond het steeds moeilijker om in te gaan op zijn wensen. En toen ik terugkwam van die klus, dacht ik van, volgens mij moet ik gewoon zelf iets gaan doen, maar ik wist ook niet precies wat.